opgegut. Eentjes, stap in een rij. 1, 2, 3, 4, stap maar voorbij. Links, rechts, kijk hoe mak. Reguit dan toe, kwak, kwak, kwak. Eentjes, stap in een rij. 1, 2, 3, 4, stap maar voorbij. Links, rechts, kijk hoe mak. Reguit dan toe, kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Eentjes, stap in een rij. 1, 2, 3, 4, stap maar voorbij. Links, rechts, kijk hoe mak. Reguit dan toe, kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Eentjes, stap in een rij. 1, 2, 3, 4, stap maar voorbij. Links, rechts, kijk hoe mak. Reguit dan toe, kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Reguit dan toe, kwak, kwak, kwak.